Ik ben Amy Hanemeijer. Ik kom uit China. En ik woon nu al 9 jaar in Dokkum. Ik ben nu 10 jaar oud en zit in groep 7 op de CBS de Regenboog. Mijn hobby's zijn paardrijden en korfbal. En schaatsen vind ik ook heel erg leuk. Het leukste vond ik dat 2 jaar terug de Dokkum E was bevroren. Want daar kwam ik bijna elke dag om te schaatsen. Ik ben... Ik ben ook heel erg mee eens met het milieu. Want sommige burgers gooien dagelijks afval in de natuur. En dan eten de dieren dat op. En dan gaan ze dood of ze worden heel erg ziek. Dus ik vind dat de scholen 1 keer per jaar moet helpen opruimen. Ook ben ik heel erg tegen pesten. Want er worden best wel veel kinderen gepest. En ik vind dus ook dat alle scholen van Dongendadeel de film Spijt moet zien. Want de film Spijt laat zien wat er gebeurt met iemand die heel erg gepest wordt. En nu had ik het zo net over schaatsen. En nu vriest het niet altijd in de winter. Dus het leek me leuk om in de kerstvakantie een kunstijsbaan op de markt aan te leggen. Want de voordelen zijn, het wordt heel gezellig. Want er komen natuurlijk heel veel mensen naar de stad. Want als ze nog wat nodig hebben, dan kunnen ze dat gewoon kopen. Want de meeste mensen die winkelen nu gewoon via internet. En ik denk dat ik een geschikte kinderburgemeester ben. Want ik luister wel heel goed. Ik ben heel geduldig. En ik praat Nederlands en Fries. Zijn er nog vragen? Nou, ze vregen het zelf wel om de vragen, dus jury. Ja, ik was wel heel benieuwd, want je vertelt ook dat je heel veel geeft om dieren en het milieu. Naast de hemeldij, zijn er nog meer dingen die je misschien zou willen doen, waar je nu zo aan denkt, of nog niet? Nog niet. Doe maar, ja. Nou, stel nou, Amy, dat jij de kinderburgemeester bent en je hebt vandaag allemaal aangegeven wat je graag zou willen. En dan zou ik tegen jou zeggen, nou, ik vind, en dan moeten we natuurlijk ook even met de wethouder onderwijs gaan praten, dat iets doen tegen pesten en scholen daarbij, daar willen we eigenlijk wel wat mee. Dat is een goed idee. En dan vragen we jou aan tafel, dan zeggen we, nou, Amy, denk eens even mee, wat zouden we nou kunnen doen om dat pesten tegen te gaan? Zou jij daar ideeën voor hebben, hoe we dat kunnen doen? De film Spijt laten zien. Want dat gaat wel heel erg over pesten. En dat er meer kinderen voor elkaar opkomen. Mooi, bedankt Amy. Geweldig. Ik vind dat ik weer een applaus waard. Ten eerste klasse dien alweer. Je wint alweer top. Heel goed verteld, super. Maar er bent toch 3 die eruit sprong binnen. En waar wij de ronde je vaar op letten is hoe stist er, hast er plezier in? Listje van, dat is net, ja, hoe zeg ik het zeggen, net te serieus, maar echt van, hier steek ik en dit ga ik te vertellen. En ja, heel enthousiast vooral, daar hebben we heel bot op let. Ja, er sprong er in uit. Ja, en die ene was zo dat wijze. Het wordt is nou een voorzitter van de commissie, mevrouw Wondaal. En daarna wil ik graag dat die alle 3 even hier voorkomen. De oren even achter mij, dan hebben we daar een foto van mij. En je krijg ik nog een aardig ietsje mee, een heel mooi boekactie. En dat komt aanstaan dan ik al. Maar we krijgen nou eerst de tromgeroffel. En ik zie hem net langer in spanning houden. Het wordt is om mevrouw Wondaal. Ja, het is inderdaad heel spannend. Jullie hebben het net wel gehoord. Zoals Estra als kinderburgemeester nu ook zijn verhaaltje kan doen. Dat is ook graag wat we willen zien. En wij vonden unaniem dat we dat in 1 kandidaat heel goed terug zagen komen in deze laatste ronde. En dat is Amy Hanemeijer. Amy, gefeliciteerd. Gefeliciteerd. Ik wil nog wel even alle andere kandidaten die hier nog aan tafel zitten hartelijk danken. Wij vonden het echt fantastisch dat jullie allemaal zo goed gepresenteerd hebben. En
We merken wel dat we veel meer potentiële kinderburgemeesters in DOP hier in onze gemeente hebben. En daar zijn we wel heel blij om. We hebben genoten van jullie presentaties. En we hopen dat we ook volgend jaar weer terug kunnen zien op een hele goede bijeenkomst met kinderburgemeesters. Dank u wel.